Vakbondsleider Ronald Hooghart heeft vandaag enkele onsmakelijkheden die binnen de centrale van landsdienarenorganisatie CLO gaande zijn, uit de doeken gedaan. Hooghart sprak op een persconferentie in het CLO-gebouw aan de Gemene Landsweg. We merken op dat een groep CLO-toppers gekozen hebben om de CLO te verraden. Want mij hebben ze niet verraden. Ze hebben de CLO verraden en ze hebben de landsdienaren verraden en ze hebben de werkende klasse verraden. Meneer Misken en ze Reddy Moussous. Want wat er niet gebeurt, is dat de regering misbruik maakt van het verraad van die groep om in elk geval de samenleving uit te buiten. Want wat die regering doet momenteel, is het volk alleen te laten inleveren. Hooghart zegt verder dat er pogingen worden gedaan om het CLO-gebouw in de verkoop te zetten. En dat houdt hij tegen. Het bedrijf naast het CLO-gebouw heeft miljoenen geboden via vakbondsleider Michael Misken. Er is speciaal voor deze kwestie een stichting in het leven geroepen om te voorkomen dat het gebouw wordt verkocht. Zij de rechter van Osunja schreef kunnen om 500.000 kolo. Hoe horen verkiezing. En dan gaat Mike een gemanipuleerde verkiezing houden en roept zich uit tot voorzitter CLO. Ik heb de advocaat erop afgestuurd en we hebben gevraagd naar de notulen en andere zaken. Pas na langer dan een maand zijn die notulen op tafel gekomen. En van notul moest staan zo lang afkomen, dat was een gemanipuleerde notul toch. En wij hebben dat ook gezien in die notulen. Toch? Hoe sabas maar die met die notulen. Maar die springplank van ons in dit land vernietigt dat land. Hooghart stelt dat hij nog steeds CLO-voorzitter is en niet Misken. De vakbondsman zegt dat hij zal blijven pleiten voor de loonsverhogingen van de ambtenaren, ondanks hij wordt tegengewerkt.